too long. With Easter bunnies, birthday cards, and seaside outings in the summer, only to break the long gap of time that stretched between the one and the other. Christmas in the 60s was fine. Nou, ik denk dat het komt door mijn Christlaag is. Dus mijn vrouw altijd in een huis van zulke kristlaagjes, als die kerstjes die hier in de BM zitten, maar daaromheen is het stier. En wij zijn in een heel groot huis, met draaien grote ramen. En als bij ons langs er is, wie het krijgt of hier een fjouwe kristbemmen in het huis. Die kristlaagjes voel ik hij, maar daar wil vrouw thuis altijd een grapkoe maken. Dus hij zei altijd, ik wil zak zo in een kist te spiekeren, dan krijgt die lachjes dat. Dus toen op een gegeven moment komt dus mijn bij me en zei, ik moet die wat vertellen. De kristlachjes ben overleden. En toen ging ik super een beetje van het hinder. Dus ik zei, mam, had ze het net voortgegooid? Toen zei ze, nee, ik heb ze dan wel. Nou, ik zei, mag ik ze dan alsjeblieft proberen te reanimeren? Dus toen heb ik ze gekregen. En toen heb ze hier nog een peer hier op een scherpje mantel lijnt. Wom heel weer dat ze dingen. En toen kwam ik hier tussen. Toen stonk het hier heel erg. Want toen sting bijna de hele huis in de brand. Want toen ben ze dus weer overleden. Dus toen ben ik ermee ophouden. Maar ik denk wel dat dat een van de dingen is waar terug dit zo explodeert. Nou ja, ik ben zzp'er in zorg en als je langere tijd bij mensen ontzwaaien bent, dan heb je wel een hele goede baan met die mensen. Dus dan zien ze, of ze zien ze, nou ja, is hart en mem ben nou overleden, maar wij willen daar heel graag wat jammer. Dan zeg ik, nou, ik hoef niks, maar als we nog wat oud kriesgut hebben of iets oors ouds, waar we zelf niet weten waar we dan mee moeten, dan jou het dan maar om mij. Dan ken ik er nog, dan doe ik er nog wat mee en dan komt het hier terecht. Dus een heel soort dingen in een huis herkriegen, of op een weggeefhoek of wat ik maar, ook het mooi vind, maar ja, het meeste is kriegen, ja. Ik heb altijd gezegd, ik wil eigenlijk een huiszoekingsbevel hebben voor heel Nederland. Snap je wat ik dan bedoel? Als ik bij op paard ben en dan zie ik wel eens ergens een oude skeur en denk, oh, dat stiet vast nog wel wat, dat stiet wel wat en dat giet vet dat het instort of wat ik maar. Dus eigenlijk wil ik dat hebben. Een huiszoekingsbevel dat ik onbellen kan zitten, maar ik alsjeblieft even bij jou in de skeur zitten. Want dat stiet vast wel wat ik wil. Reanimeren kan zeg maar, of zelf gewoon ver wie is ik soms al kleer, maar ja. En doe je dat echt wel eens, dat je denkt, nou ik bel je gewoon om? Nee, dat heb ik dan nooit dood. Nee. Nou, dan mag dat huiszoekingsbevel naar me gauw komen. Oh jongen, dat vind ik echt, dat zoek ik zo graag wel. Serieus. Ik was sorry, ik heb een huisbezoekingsbevel. Ik moet even bij hem naar binnen. Maar ja, dat ken je dan. Het klinkt een beetje raar.